Goedenavond. Het was een week met een gitzwart einde. Wat met een schoolkamp een mooie afsluiting van de basisschooltijd had moeten zijn, eindigde in een drama. Onderweg naar het schoolkamp werd een groep van 14 fietsers aangereden bij Terholen. 3 kinderen kwamen daarbij om het leven en een begeleider, de directeur van de school. Rond 12:30 donderdagmiddag raakte een automobilist op de N290 bij Terholen van de weg, waar op dat moment de groep kinderen van basisschool De Warande uit Axel fietste. Veel hulpdiensten kwamen naar de plek van het ongeval. 4 kinderen werden zwaargewond naar het ziekenhuis gebracht in Rotterdam, Antwerpen en Gent. 2 kinderen en een begeleider, de directeur dus van de school, overleden op de plek van het ongeluk. 'S Avonds overleed een derde kind in het ziekenhuis. En premier Rob Jetten noemt de gebeurtenis een schok die alles overschaduwt. En na de schok kwam vrijdag het verdriet. Aan de oproep om de vlaggen half stok te hangen op alle Zeeuwse scholen gaven ook bedrijven en inwoners gehoor. Het tragische nieuws hangt als een grauw sluier over Axel. Bij de poort van de school werden gisteren al de eerste bloemen neergelegd. Dat werden er vandaag alleen maar meer. Niemand die het nieuws nog lijkt te bevatten. Wanneer besloot u, ik moet iets doen, ik moet bloemen gaan halen, ik moet hier zijn? Vannacht. Ja, dan word je wakker en dan denk je... ja, wat is dit? Wat gebeurt er? Waarvoor? Waarom? Ook bij de plek van het ongeval worden bloemen, knuffels en berichten achtergelaten. De provincie heeft daar een speciale plek voor ingericht. Ik kwam zoveel op Facebook voorbij en ik dacht ik ga toch even een bloemetje leggen voor de mensen die dan hier omgekomen zijn. Ik vind het wel heel erg. Ik denk als ouder zijn dan wil je dat bericht ook niet thuis krijgen. Heel heftig ook. En vooral aan de nabestaanden veel sterkte. Ik vind het toch wel emotioneel. Er is een vriendje van Romano ook bij betrokken en daardoor raakt het je toch nog meer. En toen heb ik gehoord via een groepsapp op mijn telefoon dat hij 2 benen gebroken heeft en hoogstwaarschijnlijk in coma ligt. Een klasgenootje van mij, die vriendin, die ligt ook in het ziekenhuis, dus ja. Heftig nieuws ook om dat zo tot je te krijgen, denk ik. Ja, heel erg heftig. Ja, en de basisschool De Warande was donderdagavond en vrijdag de hele dag open. Daar konden leerlingen, ouders en personeel terecht om met elkaar te praten en stil te staan bij het verlies. En de school voelt zich gesteund. Zeeuwse schoolbesturen in heel de kolom hebben besloten de vlag half stok te hangen. Er is meeleven van overal en ik denk dat dat de mensen goed doet. Ik hoop dat de mensen dat goed doet. Wij voelen ons gedragen. Heel Zeeland is in rouw. Het verdriet is zo intens. De verslagenheid is zo groot. Iedereen, zeker hier in Zeeuws-Vlaanderen, iedereen kent elkaar. En ja, het is ook zo invoelbaar. Zo'n schoolkamp, we hebben dat allemaal, onze kinderen zijn op schoolkamp geweest. En het wordt een leuke, onbezorgde tijd te zijn. En dit is geëindigd in één grote nachtmerrie. De allergrootste nachtmerrie die je als ouders of als school kan overkomen. Het raakt iedereen. Iedereen. Ook het personeel, de mensen, de ouders, de kinderen. Het is heel, heel verdrietig. Laten we eerlijk zijn, aan de ene kant voel je dat je niet eens kunt helpen. En toch, het is goed om mee te leven, de mensen te spreken. Ook sterkte te wensen en ook te luisteren vooral naar wat de mensen tegen je zeggen. Als je vraagt, hoe gaat het in deze omstandigheden? Ja, en dan hoor je echt hartverscheurende verhalen. Ja, en de bestuurder van de auto, een 19-jarige man uit de gemeente Hulst, is aangehouden. Hij wordt verdacht van het veroorzaken van een ongeluk met 4 doden als gevolg. Hij zit nog vast en begin volgende week wordt bepaald of hij wordt voorgeleid. En dan was er ook nog ander nieuws deze week. Want dierenliefhebbers zijn klaar met het in hun ogen onrechtvaardige vergunningensysteem om dieren zoals zwinten, knobbelzwanen en vossen te doden. Door het systeem kunnen de dieren al afgeschoten worden zonder dat tegenstanders op tijd bezwaar kunnen maken. Het afschieten van dieren vanwege overlast is altijd een gevoelige zaak.
Het gaat vaak vanuit financiële overwegingen. Een boer die vraagt de vergunning aan en dat is met een hele legitieme reden, omdat zijn akker kaal gevreten wordt door die dieren. Dat betekent dat de voedselprijzen omhoog gaan, dat er veel schade is, veel emotionele schade, maar ook veel materiële schade. Dus dat die vergunning ingaat is eigenlijk heel vanzelfsprekend. Schieten is het laatste middel dat wordt ingezet. Je krijgt niet zo zonder meer een vergunning. Er moet een goede, gegronde reden zijn om een vergunning af te kunnen geven. Die moet gemotiveerd zijn, die reden. En dat is een redelijke zware afweging, ook voor het provinciaal bestuur, om dat wel of niet te vergunnen. Bij een vergunningaanvraag hoort een bezwaarprocedure. Een logische volgorde zou zijn dat die bezwaarprocedure eerst wordt afgerond voordat het schieten begint. Dat klinkt logisch als je zo de vraag stelt, maar het is anders. We geven een vergunning af omdat er dringende noodzaak is om in te grijpen. En die dringende noodzaak is bijvoorbeeld schade bij de boer op de akkers. Hier bij Sint-Philipsland ging een vergunning om knobbelzwanen te schieten in op 8 april. Pas op 15 april werd de vergunning gepubliceerd. Ondertussen mag het doodschieten blijven doorgaan. En dat vinden wij dus gewoon niet kloppen. Je kan een bezwaar indienen, dat duurt dan nog 6 weken dat het door de bezwarencommissie gaat. En voordat het dan tot een hoorzitting komt, zodat er een rechter naar kan kijken, ja, dan zijn alle zwanen al gedood. En ook tijdens de procedure mag er geschoten worden. Inmiddels is er in de wijde omgeving geen zwaan meer te zien. Hoeveel zwanen er bij Sint-Philipsland zijn doodgeschoten, wil de verantwoordelijke instantie, de Faunabeheereenheid Zeeland, nu niet delen. In 2024 werden er bij Sint-Philipsland 38 zwanen doodgeschoten. Vorig jaar was het er 1. In totaal werden er in 2025 in Zeeland ruim 82.000 dieren afgeschoten. Daar zijn we gewoon echt verbolgen over dat er gewoon... dat iedereen gewoon zijn gang kan gaan om deze mooie dieren, hè, want het zijn prachtige dieren, zomaar afgeschoten worden zonder dat wij de rechterlijke gang hebben kunnen gaan. Het onrecht dat door dierenliefhebbers wordt gevoeld, krijgt geen gehoor in het provinciehuis. Ja, het is zoals wij het met elkaar hebben geregeld in Nederland. En als ze dat graag anders zien, dan staan ze vrij om naar Den Haag te gaan en de regelgeving te laten veranderen. Maar het is nu zo verankerd en wij voeren dat keurig uit zoals het dient te gebeuren. Op verandering vanuit Zeeland hoeven dierenliefhebbers dus niet te rekenen. In dit geval slaat het belang van de akkerbouw zwaarder door, als die alle maatregelen al heeft genomen om die zwaan of die smint of wat dan ook te bestrijden. Dit klopt gewoon echt niet. De laatste jaren legt de overheid steeds meer nadruk op het belang van burgerparticipatie. Maar wanneer, zoals hier, besluiten al in werking treden voordat het bezwaar nog maar is behandeld, lijkt dat belang min of meer buitenspel gezet. De Zeeuwse arbeidsmarkt groeit de komende jaren nog nauwelijks. Het aantal banen neemt maar een klein beetje toe of kan zelfs licht dalen. Blijkt uit de prognose van het UWV tot en met 2028. Die toename is met name in de ICT, in de specialistische zakelijke dienstverlening. En dan moet je denken aan marketingbureaus, adviesbureaus, notariskantoren. In de zorg zal er een grote groei optreden. De zorgvraag neemt toe, we worden allemaal ouder en dan hebben we behoefte aan meer zorg. Van de andere kant zal het aantal banen in de industrie afnemen. Ook in het onderwijs verwachten we een afname van de werkgelegenheid en ook in de detailhandel. We verwachten dat het aantal banen ongeveer met zo'n 1300 zal toenemen tussen nu en 2028. Er zit echter een addertje onder het gras. Er is spanning in het Midden-Oosten. Als die energieprijzen zo hoog blijven de komende jaren, dan zou die toename van de werkgelegenheid wel eens een keer kunnen uitmonden in een lichte krimp van de werkgelegenheid. Hoewel er dus weinig banen bijkomen, blijft het moeilijk om personeel te vinden. En dat heeft vooral te maken met de vergrijzing.
Als we kijken in de provincie Zeeland en we kijken naar de mensen tussen 60 en de pensioengerechtigde leeftijd, 67 jaar, dat zijn dat er 20.000. 20.000 mensen die dus de arbeidsmarkt gaan verlaten en die vervangen moeten worden door onder andere door jongeren. 20.000 mensen en dat is een hoog getal, dat hebben we de afgelopen jaren niet meegemaakt. Dus alle hens aan dek om te kijken hoe we aan mensen komen die als werknemer kunnen beginnen. Gezien het feit dat we weinig jongeren hebben. En een sector die het moeilijk heeft in Zeeland is de industrie. Dat heeft alles te maken met de hoge energieprijzen en concurrentie uit landen zoals China. Maar het UWV ziet ook mogelijkheden, zoals bijvoorbeeld voor specialistische dienstverlening en de ICT-sector. En dat heeft weer te maken met de opkomst van kunstmatige intelligentie. Het Openbaar Ministerie heeft een gevangenisstraf van 27,5 jaar geëist tegen de 34-jarige man uit Vlaardingen voor de moord op Ricardo uit Goes en een poging tot moord op een 51-jarige man uit Mexico. De verdachte ontkent alle betrokkenheid bij de liquidatie op een landweggetje bij Rittem. Zijn advocaat pleit dan ook voor vrijspraak. Straks de uitleg van deze forse eis. Eerst terug naar de dag van de schietpartij. Op donderdagmiddag 5 september 2024 krijgt de politie meerdere meldingen binnen dat er geschoten zou zijn aan de Vizodeweg bij Rittem. Als ze gaan kijken blijkt het inderdaad om een schietpartij te gaan. Ze treffen de overleden Ricardo uit Goes aan en de hevig bloedende Mexicaan. Het is de politie vrij snel duidelijk dat het om een conflict in het drugsmilieu gaat. In de telefoons van Ricardo en de Mexicaan worden chatberichten gevonden die daarop wijzen. Na een half jaar worden er 2 mannen aangehouden. De zaak tegen 1 van hen is geseponeerd wegens gebrek aan bewijs. En dus staat alleen de man uit Vlaardingen terecht voor de moord op Ricardo en een poging tot moord op de Mexicaanse man. En dat het OM 27,5 jaar cel tegen hem eist, komt omdat dit niet wordt gezien als zomaar een moord, maar als een kille liquidatie, zegt verslaggever Mercy Kamermans. Als je kijkt hoe Ricardo is overleden, hij is van dichtbij beschoten in zijn borst en hals. En de Mexicaanse man heeft ook meerdere kogels in zijn lichaam en hij heeft het gewoon ternauwernood overleefd. En dat is eigenlijk een wonder. En de rechtbank doet op 9 juli uitspraak en dat is door de omvang van het dossier later dan gebruikelijk. Ja, dan iets heel anders. Want wat ga je doen met 1 miljoen? Dat is een leuke vraag om over te dromen. Maar voor 2 Zeeuwse voetbalclubs is het een reële gedachte geworden. Want voetballer Jan-Paul van Hekken lijkt een miljoenentransfer te gaan maken naar Tottenham Hotspur. Maar regels bepalen dat een deel van die transfersom naar voetbalverenigingen moet, waar een voetballer, en in dit geval dus Van Hekken, in zijn jeugd actief is geweest. En dat is goed nieuws voor JVOZ en Goes. De laatste club kan tussen de 2,5 en 4 ton opstrijken. JVOZ een stuk meer. Op basis van de transfersommen die nu worden genoemd gaat het om 1 tot 1,6 miljoen euro. Die kan worden bijgeschreven bij de Vlissingse club. Maar zover is het nog niet. De transfer is nog niet rond en het bedrag dan dus ook nog niet. Eerlijk is eerlijk, we zijn er meer mee bezig dan een paar jaar terug. Maar de meesten van ons doen niet netjes alles wat gezegd wordt als het gaat om insmeren tegen de zon. De GGD verwacht dat het nog jaren gaat duren. We zitten in jaar 3 van de 4-jarige campagne voor beter smeren tegen de zon. Dus gaan we de straat op met de vraag, heb jij je al ingesmeerd? Nee. Nee. Slecht, hè? Nee. Blauwe lucht, een wolkje, beetje zon, niet al te warm. En toch moet je ook op dagen als deze smeren. En wel meer dan 1 keer per dag. Ik heb net nog even gekeken, het is zonkracht 3 nu. En je zou denken van, nou, ik hoef me nu niet in te smeren. Maar er wordt inderdaad wel geadviseerd om vanaf zonkracht 3 je huid in te smeren. Het is tijd voor de 3e editie van de zonbeschermingscampagne Weren, Kleren, Smeren. Er staan opnieuw billboards langs de weg en er komen ook weer palen met zonnebrand bij de strandovergangen. Die aandacht is nog steeds hard nodig, zegt de GGD. Ik denk dat heel veel mensen zich wel bewust zijn. Hè? Als je zegt van ik ga naar het zwembad of ik ga naar het strand of het is een mega zonnige dag. Dat mensen echt wel zeggen, oh ja, ik moet even insmeren. Maar juist op dit soort dagen of juist de hoeveelheid crème die je gebruikt en de momenten van herhaling, die zijn heel belangrijk. En daar kunnen we echt nog wel wat winst behalen, zeker. Want zonne kan fijn zijn, maar kent ook een schaduwkant. Van alle nieuwe kankerpatiënten krijgt ruim de helft huidkanker. En daar komt bij dat in Zeeland het risico op huidkanker vele malen hoger is dan in de rest van Nederland. Smeren dus, ook bij minder goed weer.
Doe je het op zonnige dagen wel? Ja. Ik heb wel mijn dochter ingesmeerd, dat wel. Maar dat doen we elke dag, want die is hartstikke licht van kleur. Dus. Nooit gedaan? Bijna niet, nee. En dan bij jezelf niet? Nee, slecht hè? Ja, weer wel slecht. Ja, wel heel makkelijk om het niet te doen. Het is jaar 3 van een 4-jarige campagne voor betere zonbescherming. En dit is pas het begin, zegt de GGD. Gedragsverandering krijg je niet voor elkaar in zomaar 4 jaar, zeg maar. Hè. Dus dat is echt wel een kwestie van een lange adem. Dus je zult je moeten blijven inzetten op dit thema. We merken wel dat er steeds meer bewustwording is. Maar dit blijft wel aandacht behoeven, absoluut. En dan tot slot. Je moet het maar kunnen en vooral ook willen. 24 uur lang windsurfen. Maar Bob van den Burg deed het van de week op het Grevelingenmeer. Hij wilde hiermee het wereldrecord windsurfen verbreken. In totaal wilde hij 800 kilometer surfen. En dat is niet voor niets. Hij deed dit om aandacht te vragen en geld in te zamelen voor kinderen met een spierziekte. Hoewel ze bewonderend toekeken, moesten mensen langs de kant er niet aan denken zo lang op een surfplank te staan. Ik ga het hem niet nadoen. Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Nee, dat lijkt mij persoonlijk echt niet te doen. Dus ik vind het heel knap dat hij het doet. Ja, ik ben niet zo'n pro, maar na een uur ben ik al eventjes toe aan de rustpauze. Dus 24 uur lijkt voor mij echt heftig. Zoals Bob kan ik niet hoor. Nee, dat gaat niet worden. Maar gaaf dat hij het doet. Ja. En 24 uur nadat hij op zijn plank stapte, was het klaar en kon de balans worden opgemaakt. 3, 2, 1. De 24 uur zit erop! En dat wereldrecord is uiteindelijk dan dus ook verbroken, want in 24 uur tijd surfde Bob 765 kilometer. Ja, het was intens. Lang, nat, ook wel een beetje koud. Onzeker, was van alles. Het werd namelijk nog even spannend op het moment dat de wind wegviel. Maar nu dus een nieuw wereldrecord. En Bob heeft €33.000 opgehaald voor het goede doel. Dat soort bedragen voor spieren kunnen altijd hoger en altijd meer natuurlijk. Maar ja, €33.000 is echt een vreselijke bak met geld. Dus toch mooi om zo bij elkaar te surfen. En zo zijn we ook aan het einde van deze Zeeland de Week. Voor nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.